Hoi allemaal, leuk dat jullie kijken. Ik ga spelen tegen Frank. Frank is een streekgenoot van mij. En een goede en ervaren Britser. We gaan eens eventjes kijken of we een challenge van hem kunnen winnen. 10 punten. Ik zeg pas. Een harte, ja. Ik vind niet dat ik een hele mooie kaart heb met schoppenvrouw, ruitenvrouw. Ik zit een beetje te twijfelen. Ik kan twee ruiten bieden. Of ik kan twee harten bieden. Ik ga je twee harten bieden omdat ik mijn kaart toch niet zo heel mooi vind. We gaan het zien. Ja, misschien in ieder geval twee ruitslagen, twee schoppenslagen. Misschien wel twee klaverslagen. Dus eens kijken wat er gebeurt. Misschien dat we op de ruiten wat weg kunnen gooien, maar dan moet hij ons wel goed gezind zijn. Klaver aas is gunstig. Klaver aas is heel gunstig. Ja, daarmee probeert hij misschien mijn veilige discard weg te halen, maar we gaan eens eventjes kijken. Nou, de eerste slagen zijn niet voor de good guys. Ja, ruiten. Oost kan wel eens een dubbelton hebben, dus ik ga met het aas intro. Hè? Even nadenken. De bruide vrouw kan ik een schoppen weggooien. We hebben nog één schoppenverliezer over, dus ik ga toch een schoppen introeven. Hopen dat het goed gaat. Ja. Nee, hard zit er rond zo te zien. Ja, dat is de rest voor mij. Twee harten precies gemaakt. Maar hij is natuurlijk aas koning 4. Oké, er was nog wel eventjes opletten in dit spel. Bij Frank precies hetzelfde, ook in twee harten. Nice. Even kijken, ik heb 11. Ik hoop niet één schoppen mee. Te mooi om allerlei preemptieve acties mee te ondernemen. Het zij klaver zal March Forcing zijn. Ja. Ik bied gewoon een tweede kleur. Ook al heb ik een 6-4 verdeling. Ik kan straks schop nog herhalen als ik wil. Drie sands. Ja, nee, ik ga hier mijn schoppenkleur tonen. 6 schoppers en 4 ruiters neem ik aan. Ja. Oké, wat ga ik verliezen? Klaver en twee ruiters, maar ik kan natuurlijk wat weggooien. Ik ga een beetje heen en weer. Ik ga een beetje tennissen, denk ik. Ik ga op harte koning en klaver weggooien. Kan maar weg zijn. Eens kijken of dat we de ruiters nog kunnen en mogen introeven. Zonder dat die overgetroefd worden. Het is impen, maar omdat het maar 5 spelletjes zijn. Nou, het is meer natuurlijk voor de aardigheid. Heel erg onzinnig gaat ook niet, maar toch omdat het maar een paar spellen zijn, kan het wel belangrijk zijn om ja, ruiten naar de vrouw. Even denken. Ik kan het natuurlijk gewoon safe spelen als ik nu gewoon schoppen speel.
Nee. Ik ga ervoor. Helaas. Ja, nu missen we nog schoppen en ruizen. As, ja. Ja, we moeten nog één slag. Oké, heb ik iets weer verkeerd bekeken? Deze klaver trof ik in. Ik speel schoppen hier. Misschien dat ik verkeerd geteld heb hoor, geen idee. Nee, volgens mij moet dit lukken. Ja, precies hetzelfde. Laten we even kijken. Volgende spelletje even spelen. Ik ga hem eens even pauzeren, een momentje. Zoals jullie hoorden, ging de deurbel. Zo, zijn we weer. Eens even kijken. Er wordt enclave geopend. En ik heb nu wel een hele mooie hand. Vijf schoppen ruiten. Moet ik eens even kijken ook wat voor afspraken we eventueel hebben om dit aan te geven. Nee, geen idee. Nee. Maar geen speciale afspraken, dus ik bied hier gewoon één schoppen. Nou, als een partner twee schoppen biedt met aansluiting, ga ik natuurlijk voor vier schoppen. Even kijken hoor. Hoeveel verliezers heb ik? Ja, ik zie twee ruitenverliezers, één klaververliezer. Ja, het andere, de rest kan ik wel ongeveer introeven. 1, 2, 3. Ja, moet er dan zijn. Schoppen aas. Harte aas. Kijk, want we gaan natuurlijk voor die overslagen. En af en toe moet je een klein risicootje nemen, want Frank, dat is een goede speler. Dus ik grijp elke kans aan om eventueel een overslag te maken. Deze zit rond, dat is lekker. Dan kan ik hard de heer spelen. Klaartje weggooien. Dat op deze manier te spelen en zo te eindigen, heb ik nu nog twee troeven over op tafel. Die kan ik gebruiken om lekker in te troeven. Oké, okay, graag ruiten zelf spelen, mag ook hoor. Nu kan ik de rest claimen. Eens kijken of het systeem het ook goed vindt. Kijk, daar is die, de imp. Sorry Frank, dat was een beetje tricky gespeeld. Maar ja, ik moet een manier verzinnen natuurlijk om kans te maken. Nou ja, het zou maar kunnen zijn dat ik het nou weer weggeef. Maar ik doe mijn best. Even kijken, ik heb een 17. Ik open een schoppen. Ja, twee schoppen bieden vier schoppen. Mooie hand. Eens kijken hoeveel verliezers die hierin zitten. Ja, weer kansen. Op harten kan een hele hoop kwijt. Hoe gaan we dit varkentje wassen? Ik ga gewoon een klein hart spelen.
Ik ga eerst eens kijken wat lukt met schoppen. Denk ik eens even denken hoor. Ik kan spelen schoppen aan, schoppen hier, schoppen naar de vrouw en een harte harte ruiten weg. Of ik kan beginnen met een ruiten, maar ik vind harte 9 staat ook een beetje link. Even nadenken hoe ik dit het beste kan spelen. Lastig. Ja, als ik gewoon verliezers ga tellen, dan tel ik 3 klaververliezers en 3 ruitenverliezers. 6. Ik kan natuurlijk op harten kan ik dat kwijt. Want ik kan spelen hart uit, hart heer, harten naar de vrouw. Dan kan op harten koning, harten vrouw kunnen 2 ruiters weg. Maar dan zit ik nog steeds met toch wel een paar verliezers. Als de troeven rond zitten, is dat verder niet erg. Ik moet daarvoor de troeven en de klavers rond hebben. Als ik eerst klaver speel, of ruiten speel, sorry, heb ik ook een heel groot risico. Dat ik word weggetroffen. Dus ja, nou, toch wat beraad ga ik toch voor deze speelwijze. Schoppaas. Ja, of het een goede speelwijze is, weet ik natuurlijk niet. Maar ja, weet je, het is wel goed om dat heel duidelijk te overwegen. Ja, dit gaat goed. En dan kan ik dus nu harder spelen. Ik kan een rijtje al weg. Nog een harte. Dan gaat er weer een rijtje op weg. Klaver 7 is ook prettig dat er een klaver weg gaat, maar ja, nou weet je, ik zal de boer. De boer moet troffen. Dan moet ik nu hopen dat de klaver vallen. De 10 graag. Nee. Is toch jammer, hè? Nou, dat maakt niet zoveel uit. Troffen. Ja, oh, ik klikte verkeerd. Zijn het slagen voor de tegenpartij? Nog een ruiter. Ja, klaver aas, vrouw en klaver 10 zat mis. Ja, bij Frank precies hetzelfde gegaan. Spijtig. Interessant spelletje, maar lastig. Laatste spel gaan we nog spelen. Even kijken hoor. 15. Ik hoop dat hij eens aan ze toe. 15 tot 17 punten. 2 harten transfer. Ik accepteer natuurlijk de transfer. Ik heb verder niks bijzonders. 3 sans toe. Ja, nou, ik heb 3 schoppers. Dus gaan we niet ingewikkeld lopen doen door te passen om te denken, ja, wie weet is het dan net wel beter, maar het gewoon 4 schop. Oké, okay, ik ga verliezen stellen. Ik tel 1 hartenverliezer en een ruitenverliezer. Eigenlijk 2 ruitenverliezers, maar daarvan kan ik er natuurlijk eentje afschroeven. Dat ga ik dan ook wel direct doen voor de zekerheid. Ja. Kijk, schop 9 speel ik. Het is vervelend dat ze direct trof starten. Daardoor moet ik het wel meteen doen en dan kan ik eigenlijk niet. Eerst een ander kleurtje spelen.
Koning, oké. Okay. Toch die eruit spelen. Kan ook misgaan dit natuurlijk. Ja, het is toch wel best wel een beetje tricky. Maar... S. 3 en 4, oké. Okay. Ja, natuurlijk nemen we even een kansje mee om die overslag te gaan. Het kan zomaar weer alles kosten, maar weet je, ik ga er gewoon voor. Oké, okay, klaar voor koning. Trof. Kijk. Schoppen vrouw. En nu hoeven die harten niet meer te snijden. Dus het is de hoop eigenlijk dat harten mis zit. Harten zat mis. En daardoor we hebben gewonnen. Daardoor levert het ons, denk ik, ja, daardoor levert het ons nog een impop. In ieder geval die klaar is over te spelen en daar iets op weg te gooien en niet de harten te snijden. Wel met een klein risicootje, maar nou ja. Het thema van deze challenge is een risico moet je nemen, soms. In ieder geval op 5 spellen. Jongens, bedankt voor het kijken. Leuk dat jullie gekeken hebben. Ik zie jullie graag volgende keer weer terug. En dan ga ik weer spelen tegen de lokale topper uit West-Brabant, Frank Leenaerts.